Lange tijd was het onzeker, maar president Zelensky is morgen in Middelburg om zijn For Freedoms Award op te halen. Er is internationaal geen sterker symbool van de strijd voor vrijheid tegen onderdrukking dan juist deze moedige president van het moedige Oekraïense volk. En verder vandaag. Onderzoek naar de aangespoelde potvis. En we moeten toch echt meer zeewier gaan eten? Goedenavond. De uitreiking van de For Freedoms Awards in Middelburg. Het was misschien niet eerder zo actueel en urgent als dit jaar. Met een award voor een president die nog midden in een oorlog verwikkeld is. En commissaris Hugo de Jonge die spreekt over het wakker schudden van Amerika met het uitreiken van de prijs. En ondertussen, met ook gasten als de koning, verandert de hoofdstad langzaamaan in een flink beveiligde zone. We gaan juist daar naartoe, naar Middelburg, bij de Nieuwe Kerk, waar die plechtigheid plaats zal vinden morgen. Verslaggever Michael Komans is daar al de hele dag. Michael, het was natuurlijk lange tijd onduidelijk of president Zelensky erbij zou zijn. Waarom was dat eigenlijk? Ja, dat heeft natuurlijk alles te maken met allerlei veiligheidsredenen, maar ook de situatie in Oekraïne zelf. Nou, kennelijk zijn beide gunstig genoeg dat Zelensky dus hier morgen achter mij hier in de Nieuwe Kerk de For Freedoms Award krijgt uitgereikt. En die krijgt hij dan van premier Jette. Hugo de Jonge, commissaris van de Koning in Zeeland, is tevens ook de voorzitter van het bestuur van de For Freedoms Award. En hij is erg blij en vindt het eervol dat morgen Zelensky zelf die prijs komt halen. Ja, dat is heel betekenisvol voor Middelburg, voor Zeeland, voor Nederland, maar ik denk ook echt internationaal. Zelensky en dat moedige Oekraïense volk zijn internationaal gezien het symbool voor vrijheid. En vrijheid staat morgen centraal om te vieren, maar natuurlijk ook om ons te realiseren dat voor die vrijheid wel gestreden is in het verleden en nog steeds iedere dag strijd wordt geleverd. Ja, en dat moedige Oekraïense volk en hun moedige president staan echt symbool voor die strijd, voor vrijheid. Er zijn ook wel mensen die zeggen van, is Zelensky als oorlogspresident, is hij dan wel gemachtigd om zo'n prijs te krijgen? Absoluut, absoluut. Er is internationaal geen sterker symbool van de strijd voor vrijheid tegen onderdrukking dan juist deze moedige president van het moedige Oekraïense volk. Juist hij, ja, absoluut. Ja, Michael, je stipt dat net al even aan, hè? Zelensky krijgt nu die prijs, die overkoepelende prijs. Maar hoe past hij eigenlijk in het rijtje van eerdere winnaars? Ja, dat is inderdaad een opmerkelijke naam en dat gaat natuurlijk al eventjes terug. Hè? Want het begon ooit bij president Roosevelt, de Amerikaanse president, die toen die bijzondere speech had over die For Freedoms. Op dat moment was Europa ook in oorlog. Ja, en toen de eerste die deze woord toen ook kreeg, dat was Juliana. Prinses Juliana kreeg de onderscheiding omdat zij op bijzondere wijze gestalte heeft gegeven aan deze vrijheidsdoelstellingen van president Roosevelt. Juliana was hiermee de eerste die ooit een award in ontvangst mocht nemen, hier in de Nieuwe Kerk in Middelburg. Enkele andere prijswinnaars die opvallen zijn Nelson Mandela en de Duitse bondskanselier Angela Merkel. De For Freedoms Award schuiven dit jaar richting de actualiteit van de oorlog in Europa. Nou, ik zat in het bestuur dat onder andere Zelensky heeft geselecteerd. Dus in die zin was ik erbij bij die keuze. En ik vind het een ontzettend belangrijke keuze. Ook omdat je met zo'n Overall For Freedoms Award, wat hij krijgt, hem en het Oekraïense volk, want het is Zelensky en het Oekraïense volk, hopelijk toch iets van een steun in de rug geeft. Afrondend dan nog even, Michael. Je bent nu al de hele dag in Middelburg. Is de stad er klaar voor? Ja, Middelburg is er zeker klaar voor. Er zijn ontzettend veel veiligheidsmaatregelen vooral ook genomen. En hier achter me zie je enkele barrières staan. Maar bijvoorbeeld naast dat er allerlei straten zijn afgesloten, zijn de auto's weggesleept. En zojuist zagen we ook op het Abdijplein en in de Nieuwe Kerk echt zo'n bomcheck. Zo'n hond die rondloopt om te kijken of alles wel in orde is. Nou, zoals het er nu naar uitziet, gaat morgen dus allemaal door. Om 11 uur krijgt Zelensky hier achter mij in de Nieuwe Kerk in Middelburg de Overall For Freedoms Award uitgereikt. Uiteraard ook op Omroep Zeeland te zien. Vanaf ongeveer 11:15 zijn we hier live vanuit Middelburg. Michael Komans, dankjewel. En straks in deze uitzending, Jannie uit Middelburg heeft ook dit jaar weer een superbelangrijke taak bij de uitreiking van de For Freedoms. Wat dat is, hoor je straks. Eerst ander nieuws van vandaag.
De kans is klein dat bij de hack van het bedrijf dat patiëntportalen beheert gegevens gestolen zijn van het ADRZ. Dat zegt het ziekenhuis zelf na berichten dat 15 ziekenhuizen mogelijk patiëntgegevens gestolen zijn. Volgens het ADRZ staan al hun gegevens op een eigen computer en niet op de server van dat gehackte bedrijf. Vorige week haalde het ADRZ het online patiëntendossier gelijk van het internet af en dat blijft nog zeker een week zo. Zeeuwen produceerde vorig jaar gemiddeld 10 kilo minder restafval dan het jaar ervoor. De hoeveelheid restafval per inwoner daalde naar 170 kilo per persoon. Toch moeten we nog verder verminderen. Het doel van de Zeeuwse gemeente is 100 kilo per inwoner per jaar. De potvis die afgelopen maandag dood aanspoelde op het Verklikkerstrand bij Renesse is vandaag ontleed. Dat gebeurde door medewerkers van de Universiteit Utrecht. Die willen graag meer weten over het enorme dier. Heb je nou geen sterke maag? Kijk dan even de andere kant op. We zijn hier vandaag op zoek naar de oorzaak van stranding en de doodsoorzaak van deze potvis. We gaan alle organen beoordelen, bemonsteren en dan gaan we op zoek naar de vraag of het misschien of naar het antwoord op de vraag of het een dier was wat misschien ziek was, wat de conditie was van het dier, de leeftijd van het dier, tal van vragen. De potvis trekt veel publiek, maar dat is geen probleem. Nee, geen last van mensen. Ik vind het heel erg leuk dat mensen komen kijken. Het is natuurlijk fascinerend en een unieke gebeurtenis. Dus we hebben juist met elkaar afgesproken dat we mensen de kans geven om ook wat dichterbij te komen, zover dat veilig kan. Is uniek. We hebben zelf ook stagiaires van de Universiteit Utrecht mee. Dit maak je niet elke dag mee. Het is de bedoeling dat de potvis vandaag is opgeruimd. Ja, we staan ergens waar we geen invloed hebben op het getij bijvoorbeeld. Wellicht hebben we straks een tijdje pauze nodig omdat het water opkomt. Ik durf het nog niet helemaal te beloven. Het aantal meldingen van discriminatie is het afgelopen jaar flink gestegen. Bij het meldpunt discriminatie kwamen 325 meldingen vanuit Zeeland binnen. Het gaat dan om incidenten van discriminatie op afkomst, godsdienst, huidskleur, leeftijd en beperking, vaak online. In 2024 kwamen er nog 82 meldingen minder binnen. Jan Poortvliet uit Arnhemuiden, hier te zien op archiefbeeld, blijft ook dit jaar nog trainer van eredivisieclub FC Eindhoven. Onder leiding van de 70-jarige Poortvliet zijn de Blauw-Witte sinds oktober vorig jaar bezig aan een opmars. Bij zijn aantreden stond FC Eindhoven 18e, nu 11e. Een kok, een kweker en een onderzoeker. Het is niet het begin van een flauwe mop, maar het is de samenstelling van een onderzoeksteam dat wil proberen om ons aan het zeewiereten te krijgen. Het is namelijk hartstikke gezond, we hebben het in overvloed. Maar eten doen we het nog maar mondjesmaat. Nederland loopt er nog niet warm voor om dit te eten. Mooi, hè? Ja. Ja, die eerste die is altijd super mooi. Lekker zacht nog. Zeewier. Het is zout en soms moeilijk te verteren. En daarom hebben 3 mensen iets bedacht. Een topkok, een wetenschapper en een zeewierkweker. Ze willen zeewier gaan laten fermenteren. De Zeeuwse zeewier op de markt is nog vrij beperkt, vind ik zelf. En dan het fermenteren, ja, dat is natuurlijk helemaal wat nieuws. En dat is, vind ik wel spannend, zoiets, om daar aan mee te doen. Het is iets nieuws, iets speciaals. En ik vind dat iedereen meer zeewier moet eten. Omdat het ten eerste heel gezond is, omdat het in overvloed groeit. Omdat er voldoende zeewier in de Oosterschelde is. Omdat het, het is gewoon ontzettend lekker. Voor veel consumenten ruikt zeewier naar vis. Dat vinden ze niet zo prettig. En ook met fermentatie kunnen we daar een verbeterslag slaan door de geur nog te verbeteren. Fermenteren is een soort gistingsproces dat we kennen van bijvoorbeeld zuurkool en yoghurt. Alleen is zeewier fermenteren moeilijker. Maar zeewier ziet er qua structuur ook heel anders uit. Het heeft een andere celstructuur, dus het is moeilijker om af te breken. Er zitten andere voedingsstoffen in voor de bacteriën waar ze misschien niet zo goed mee groeien. En als dat tezamen maakt het eigenlijk een stuk lastiger om zeewier te fermenteren dan bijvoorbeeld kool of wortelen of andere groentes. Bij toprestaurant De Kromme Watergang in Slijkplaat gebruiken ze het ongefermenteerd al jaren. Ja, we gebruiken het voor alles, dus we gebruiken het in plaats van zout in poedervorm. En we gebruiken het rauw
We gebruiken het gefrituurd op allerlei verschillende manieren. Zeewier bevat ook veel eiwitten. Ja, eiwit is natuurlijk ook hot tegenwoordig. Dus het zou kunnen dienen als alternatieve eiwitbron. Ja, je zou kunnen denken aan misschien zelfs voor sportvoeding. Ieder zeewier heeft zijn eigen smaak. En als je het verhit, krijgt het ook weer een andere smaak. Wordt het droogd, ook weer anders. Maar fermenteren is weer anders. Het is echt voor mij echt nog een vijfde smaak. Ja. Echt een umami smaak. In ieder geval de komende maanden gaan de 3 mannen nog verder met hun onderzoek. Het ging er in het begin van de uitzending al even over, de For Freedoms Awards. En die gaan niet alleen over Zelensky, Merkel of de Dalai Lama, maar ook over de 84-jarige Jannie uit Middelburg. In haar naaihoekje maakt ze namelijk de lintjes voor alle laureaten. De dame die dat voor mij deed, ja, die stopte daarmee. En ja, die wist ook van mijn naaiactiviteiten. Dus ze zei, wil jij dat niet overnemen? En nou, zodoende doe ik dat nu eigenlijk al vanaf 1980 ongeveer. Ja. Het is precisiewerk. Je moet het precies, je krijgt een grote band waar die linten dus allemaal opgerold zijn. Die moet je precies op een centimeter afmeten. En ja, dan komt het stikwerk natuurlijk onder het machine. En ja, dat is het. Ja, op de duur hoor je dat ook handig in natuurlijk, hè. In al die jaren heeft ze veel bekende mensen ontmoet. Maar 1 persoon stak er voor haar met kop en schouders bovenuit. Nelson Mandela. Hij kwam ineens naar me toe. Ik denk, nou, wat gaan we nou krijgen? Hij pakte mijn handen. Hij zei, God bless you. En dat is een herinnering die blijft. Ja. Het was echt fantastisch. Geen For Freedoms dus zonder Jannie. Omroep Zeeland zendt de ceremonie morgen live uit. De uitzending is vanaf even na 10:30 via televisie en onze website te volgen. En er is ook een live blog op onze site waar je de uitreiking van minuut tot minuut kan volgen. De zon kwam goed door de hoge wolkenvelden heen. Al werd de bewolking later vandaag wel wat dikker. 15 tot 19 graden, een matige, lokaal soms vrij krachtige zuid- tot zuidwestenwind. Morgen ook wat zon, maar ook kans op wat buitjes die er kunnen vallen. De dagen daarna opnieuw zonnig. Met zaterdag kans op een bui en het hele weekend ongeveer een graad of 13. Tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws vind je altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel fijne woensdagavond.